Een mogelijkheid is dat we de bestaande 220.000 volt verbinding door Friesland volgen. En die loopt hier onder andere langs Burgen, waar we nu staan. We hebben mij zien al de hele tijd meer energie nodig. Het duurtijdstige netwerk kan dat net meer aan. Dit moet opgelost worden door het plaatsen van nieuwe heegspanningsmesten. Er binnen verschillende routes betocht. En de kans is onwezig dat er ook in langs Burgum gaan zal. Uiteindelijk, die hoogspanningsverbinding komt ergens te staan. En ik denk dat nut en noodzaak en het waarom van zo'n hoogspanningsverbinding, mensen snappen dat, mensen lezen ook de krant en dat we moeten investeren in ons net, dat is bekend. Maar over het algemeen hebben mensen hem liever niet in de buurt. En dat kan mogelijk overlast veroorzaken. Het geheel heb ik nog niet in de gaten, maar dat er wat gaat gebeuren en anders dan 11 jaar terug, dat is denk ik mij wel duidelijk geworden. Op de informatiejoen in Glinstrasteerte kunnen inwoners vragen stellen. Er is een netbeheerder Tennet en het ministerie van Economische Zaken en Klimaat meer uit over het plan. Wat we gewoon zien is dat de afgelopen 10 jaar is de energietransitie echt heel hard gegaan. De hoeveelheid duurzame energie die erbij komt is enorm gestegen. Het elektriciteitsverbruik stijgt. En dat zorgt er gewoon voor, die combinatie, dat we echt moeten investeren in ons elektriciteitsnet. We zijn nu al in de tweede stap. We zitten nog wel in de verkenning. Dus afgelopen november hebben we aangegeven dat we dit project van start gaan en hoe we gaan participeren. Toen hebben de mensen een kans gehad om heel veel alternatieven, heel veel tracés aan te reiken. Dat zijn, ik weet ze niet uit mijn hoofd, maar het zijn er tientallen volgens mij. En die hebben we eigenlijk al in een eerste zeef samen met Tennet onderzocht. Op haalbaarheid en passen ze binnen de uitgangspunten. En daar zijn eigenlijk nu 4 tracés, of uiteindelijk 2, maar 4 combinaties uitgekomen om verder te onderzoeken. Netjes steende dat het plan om 2024 in de kleerwijze zal en de eerste mesten net eerder als in 2030 echt plaatst worden, meid je genoeg inwoners haren zwargen. Al die werkzaamheden die plaatsvinden en dat belemmert je woongenot. Want er zijn maar, daar in de Aldermiede zijn er smalle wegen. Nou, er moeten extra wegen aangelegd worden als ze nieuwe palen gaan neerzetten. Ja, dat is een heel gedoe daar. En, als we onze woning willen gaan verkopen op de een of andere manier. Ja, en hoe aantrekkelijk is het voor nieuwbewoners om daar in zo'n gebied te gaan wonen. Waar heel veel gebeuren nog moet tot 2030.